Bij de oude steenfabriek van Eerstrum is Waasje een net alledaagse put uiteenzetten. Wat hier gebeurt is heel bijzonder. Wij zijn de schoorsteen aan het aftoppen. De bovenste 14 meter, die halen we er op dit moment af. En dan doen we dat omdat de onderste 27 meter behouden moet worden. Omdat het een heel bijzonder rijksmonument is. En eigenlijk is die een van de oudste van Nederland. Het is een systeem wat in het begin wel gebruikt was voor het bouwen van squastien, maar later waren ze massief. En deze is helemaal opgebouwd als een spouwmolen. En dat is zo bijzonder en daardoor is hij heel kwetsbaar. En daardoor hebben we de plan tijdens de restauratie, die het vorig jaar begonnen is, ik verhoor hem hadden. Dus we zijn hier bezig geweest om de plan aan te passen. En een onderdeel daarvan is nou het ouhelling van de top. We vinden dat wel jammer, maar dat kon niet anders. En als het goed gaat vandaag, het is wel een heel risicovol project, maar we hebben deskundige mensen ingehuurd, dus we hopen dat het goed gaat. Je moet het sowieso een beetje deskundig en erg voorzichtig zijn, want zo'n pijp is, je weet niet wat hij doet. Hij kan maar zo middenin knikken of het hele bonken kan eraf vallen. Dus het is echt steen voor steen dat we hem moeten slopen. Ja. En het bovenste stuk was het zwaarst. Dus daar was die dikke rand. Als het goed gaat gaan we later het onderste gedeelte weer restaureren. Helemaal in oude stijl. En dan brengen we daar weer 5 tot 6 meter bovenop. In de stijl zoals die in 1872 gebouwd is. Weet je wat heel gek was met deze schoorsteen? Die zakte scheef. Die schoorsteen is scheef gezakt. Ja, hij is gebouwd op de ranen van het dak hier. Dat was vroeger een slenk, een eb- en vloed verhaal. En er zit waarschijnlijk scheve randen onder. En we vermoeden dat het daar terug kwam is. Toen hebben ze in 1915 daar te lood deze 14 meter opgebouwd. En wat ik nou het gekke vind, dat hij na die belasting is ongeveer 38 tot 40 ton, niet verder scheef gezakt is. Nou ja, en wij moeten er nu in overleg met alle instanties steentje voor steentje slopen. Het restaureren van de squastienpiep is onderdeel van een groter plan. We hebben een plan maken voor de restauratie van de onderdelen. Er zijn 3 rijksmonumenten, de ringen over maar de squastien. Hier 3 droegloodsen, wat de stenen vroeger droegen voordat ze bakt waren. En nog een gedeelte achter de ringen over. En daar hebben we plannen voor gemaakt, daar heb ik een subsidie voor aangevregen. Daar is vorig jaar een groot bedrag, iets meer dan 3 miljoen, beschikbaar voor kwam. Dit wordt een recreatief erfgoedcentrum. Waar eigenlijk van alles in komt. Een jachthaven, wat bed- en brechtwoningen, een grote recreatieruimte van 1000 vierkante meter waar we van alles in kunnen organiseren. Daarnaast komen er een stuk of 10 bedrijfjes omheen. Alternatieve bedrijfjes, laten we zeggen een pottenbakker, een siersmid, een alternatieve grafkistenmaker. En, wat natuurlijk het allerbelangrijkste is, de ringover zelf waar de schoorsteen nu op staat. Die wordt totaal gerestaureerd. Maar dat doen we allemaal in overleg met de Rijksdienst Cultureel Erfgoed, met ademarchitecten, met de gemeente en met de provincie. En die contacten zijn tot nog toe super. We hebben in heel Europa zacht naar vergelijkbare complexen. En we hebben nog 2 squastien gevonden die met dezelfde ornamentering, zeg maar, oranjebleuren is. Maar dit is eigenlijk de compleetste in heel Europa. We doen het uiterste best om deze in deze vorm oranje te houden. De restauratie hopen we maar overal 2 jaar klaar te hebben. Maar de ontwikkeling van het hele gebied zal wel 5 tot 10 jaar nemen, want dat zal in stukjes gebeuren moeten.